Er moeten fors meer inwoners bij om Zeeland over 25 jaar leefbaar te houden. Daarom moeten we keuzes met elkaar durven maken, durven te kiezen voor groei in Zeeland, zodat ook de kinderen van deze kinderen straks op deze basisschool terecht kunnen. En de politieke discussie hierover barst morgen los en collega Ariana Lafort praat ons daar zo over bij. En verder in het nieuws vandaag. Onveilige kruisingen gaan op de schop en waterwagens helpen boeren de droogte door. Goedenavond. Sinds begin dit jaar wordt er volop over gesproken door iedereen. En morgen mogen provinciale staten hun zegje doen over de ambities beschreven in het document Zeeland 2050. Eén van die ambities is om het aantal inwoners fors te laten groeien. Want alleen zo kunnen er voldoende winkels, scholen, ziekenhuizen en culturele instellingen overeind blijven. Zodat de kinderen van u hier goed kunnen leven. Deze kinderen uit groep 7 van basisschool De Driesprong in Hoek zijn in 2050 halverwege de 30. Hoe ziet hun leven er dan uit? Ik hoop dat ik dan ook juf ben. Ja, wil je graag juf worden? Heel graag. Wat voor beroep zou je willen? Fysiotherapeut of orthodontiste. Ik hoop ook wel dat ik een mooie baan krijg op de sluis of zoiets. Wel iets met boten of zo, of zeevaart. De VVD in Provinciale Staten staat achter de groeiplannen, zoals die in het document Zeeland 2050 staan. Zeeland 2050 gaat over de toekomst van deze kinderen in de klas. En daarom moeten we keuzes met elkaar durven maken, durven te kiezen voor groei in Zeeland, zodat ook de kinderen van deze kinderen straks op deze basisschool terecht kunnen. De groei van het aantal inwoners moet vooral gebeuren in de steden Terneuzen, Goes, Vlissingen en Middelburg. Maar hoe haal je al die extra mensen hier naartoe? Bied met geld van het Rijk gratis kinderopvang aan in heel Zeeland. Dan komen de mensen wel, denkt D66. Dat mensen van bijvoorbeeld Rotterdam die nu hun kind in een drukke stad laten opgroeien, denken van nou, Zeeland, dat is misschien ook wel interessant. En zeker als dan die kinderopvang gratis is, willen mensen misschien wel liever in Zeeland hun kind laten opgroeien. Maar moet Zeeland wel zoveel haast maken met groeien, zeggen andere partijen. Laten we onze grootste schat, de rust en de ruimte bewaren. Want Zeeland groeit toch wel. De gemeente Goes is dit jaar gepasseerd naar de 40.000 inwoners. Dat hadden ze 10 jaar terug nog helemaal niet. Dus Zeeland groeit gewoon. Dus met alle mooie gedachten en plannen over groei laten we zorgen dat we die kwaliteiten van Zeeland, dat we daar heel zuinig op zijn. Sommigen die willen harder dan de SGP. Maar de SGP zegt, kalm aan, laten we wel goed blijven nadenken. Wisselende geluiden dus. We gaan door naar Middelburg. Daar staat voor ons collega Ariana Lafort, waar de politieke discussie dus morgen van start gaat. Ja, Ariane, we hebben nu ruim 390.000 Zeeuwen. Hoeveel moeten er eigenlijk bij komen volgens de plannen? Ja, Martijn, waarnemend commissaris van de Koning Hugo de Jonge, die zei al, laten we ons eens voorstellen dat we de 4 Zeeuwse steden, Terneuzen, Goes, Vlissingen en Middelburg, dat we die in inwonertal laten verdubbelen. Nou ja, dan heb je het al snel over 200.000 Zeeuwen erbij. Daar zijn een aantal mensen een beetje van geschrokken. Werkgeversorganisatie VNO-NCW in Zeeland die zegt, nou laten we eerst eens doorgroeien naar 450.000 Zeeuwen. En dat is misschien gezien de tijd ja, toch iets reëler. Ja, we hoorden er net al wat plannen voorbij komen, vooral bijvoorbeeld gratis kinderopvang. Zijn er nog meer van dit soort ideeën? Nou, de SGP die je net al zag, die heeft het niet zo op die groei. Die zegt, nou laten we eerst eens inzetten om al die jongeren terug te halen die nu ieder jaar Zeeland verlaten voor hun studie. Als we de handen ineen slaan met bedrijven, met het onderwijs, maar ook met huisvesters, dan kunnen we die jongen misschien al tijdens hun studie vanuit de Randstad terughalen naar Zeeland voordat ze zich daar in die Randstad settelen en dus niet meer terugkomen. Nou ja, dat soort projecten die moeten natuurlijk betaald worden. En dat zou kunnen vanuit compensatiegelden die we zouden gaan krijgen op het moment dat hier bijvoorbeeld nieuwe kerncentrales komen. Ja, is bevolkingsgroei eigenlijk het enige thema in Zeeland 2050? Ja, Martijn, het is wel het belangrijkste, maar je leest bijvoorbeeld ook in het document dat Zeeland de groene energievoorziener van Nederland wil worden en dat wij ook de regio voor vernieuwende landbouw willen zijn. Nou, je zei het al, Provinciale Staten gaan er morgen over praten, maar ik denk dat dit document de komende jaren hier nog wel een belangrijke rol gaat spelen. En jij gaat het voor ons volgen. Ariane, dank je wel.
In het ondermijningsonderzoek naar bulkterminal Zeeland is een 4e verdachte aangehouden. Het gaat om een 55-jarige man die in Litouwen is opgepakt. Hij wordt verdacht van witwassen en is inmiddels al overgebracht naar Nederland. Eerder werden de 3 directeuren van BTZ al aangehouden op verdenking van drugssmokkel, witwassen en deelname aan een criminele organisatie. In januari werd duidelijk dat het OM op zoek was naar de 4e verdachte en dat er een Europees aanhoudingsbevel was uitgevaardigd. De 4e verdachte blijft nog zeker 30 dagen vastzitten. Zeeuwen zijn positief over de uitbreidingsplannen van Defensie. Dat blijkt uit onderzoek van de regionale omroepen en de NOS. Bijna 2/3 van de Zeeuwen is voorstander van het laagvliegen met helikopters boven de provincie. Het kabinet wil op korte termijn beslissen waar Defensie gaat uitbreiden. Dat is nodig vanwege de internationale spanningen. De provincie Zeeland gaat de komende jaren 45 miljoen euro investeren om provinciale wegen veiliger te maken. Ze hopen hiermee het aantal ongelukken te verminderen. Vooral kruisingen tussen snel en langzaam verkeer worden aangepakt. Het zijn vooral dit soort kruisingen, hier bijvoorbeeld bij de N289, die worden aangepakt. Vooral kruisingen waar fietsers een snelle weg moeten kruisen. Op 18 locaties in de provincie, maar liefst 400 kilometer aan wegen, zal worden aangepakt. Eén van die plekken is hier op de Delingsdijk. Er wordt hier hard gereden voor je het weet heb je hier een ongeluk. Yvonne Pijl uit Kerkwerver weet er alles van. Hier op het einde van de Delingsdijk, een stuk verderop op het eiland Schouwen, belandt Yvonne langs de N59 met haar auto in de sloot. Ze was 3 dagen buiten bewustzijn, maar houdt verder weinig letsel eraan over. Maar praten over dat ongeluk van 14 jaar geleden vindt ze nog lastig. Ja, dat was toch weer, dat ik denk van ja, goed, ben er wel heel goed vanaf gekomen. Ja, dat wel. Had anders kunnen zijn. Had anders kunnen zijn, ja. Ja. Is het dan nu raar om op deze plek hier weer te staan? Ja, dat is wel. Het geeft toch wel een hele vreemde gevoel. Verkeersongevallen die brengen enorm veel leed en verdriet met zich mee. Sommige mensen overleven het niet, anderen overleven het gelukkig wel, maar die hebben daar een trauma van. Of ook bepaald letsel wat ze nog jarenlang met zich meedragen. Laten we dat met elkaar voorkomen. Dus ik ben ook blij om dergelijke verhalen te horen, want die mensen hebben het overleefd. Maar het stemt me ook wel ongerust, omdat er nog te veel ongevallen op de Zeeuwse wegen gebeuren. Ja. Dus het streven naar veiligere wegen, ik hoop dat iedereen daar een steentje aan bijdraagt. De provincie Zeeland investeert de komende jaren 45 miljoen euro om dus vooral kruisingen veiliger te maken. De Fietsersbond is blij dat juist dit soort plekken nu voorrang krijgt. Het initiatief is geweldig, maar 45 miljoen om zoveel weg goed te verbeteren, dat is natuurlijk nooit voldoende. Dus we hopen van harte dat dit gevolgd zal worden door meer bestedingen vanuit de provincie en vanuit andere overheden. Nee, het mag voor mij ook zeker meer, sterker nog veel meer. Tegelijkertijd, dit is voor de verkeersveiligheid. En dan vind ik het een heel mooi bedrag. En het is natuurlijk niet alleen dat we de wegen veiliger moeten inrichten. Ook de weggebruiker moet zich op de weg veilig gedragen. En we moeten ook eerlijk zijn, daar mankeert het ook wel eens aan. Geen geld dus voor bijvoorbeeld betere doorstroming op de Zeeuwse wegen. Terwijl veel bewoners en ondernemers ook graag zouden zien dat de Midden-Zeelandroute of de Vlakentunnel wordt aangepakt. Ja, de Vlakentunnel, dat is natuurlijk ook echt best wel iets wat een hoofdpijndossier aan het worden is. Daar moeten we echt ook met het Rijk afspraken over maken. Enerzijds een betere calamiteitenroute, dus zodra er een calamiteit is, moet je snel de hoofdrijbaan af kunnen en een goede alternatieve route nemen. Maar anderzijds, als er een calamiteit is, zo snel mogelijk die weg weer vrij krijgen. Soms duurt dat uren. Dat duurt veel te lang. Dat kan veel beter en veiliger. Wat Yvonne betreft, zij is blij dat ze überhaupt weer durft auto te rijden. Maar deze weg eigenlijk vermeden altijd. Dus altijd op een andere weg weer terug. Deze weg voorlopig niet. Dus die heb ik eigenlijk sinds een paar jaar dat ik deze weg weer rijd. Het zal nog wel even duren voordat we ook echt wat gaan zien aan de verbetering van de wegen. Over 2 jaar worden de eerste miljoenen geïnvesteerd en dat gaat door tot 2039. De sluiting van een spoedeisende hulp kan er voortaan niet meer zomaar worden doorgedrukt zonder dat de regio daar zeggenschap over heeft. De Tweede Kamer heeft ingestemd met een wetswijziging die het voor gemeenten en inwoners mogelijk maakt om een zwaarwegend advies te geven bij het schrappen van acute zorg. Volgens de initiatiefnemers van de wijziging geeft het de gemeente niet het laatste woord, maar wel een krachtig middel. Alle commissarissen van de Koning in Nederland roepen het kabinet op om de spreidingswet niet in te trekken.
Volgens de commissarissen werkt de wet juist goed omdat het asielzoekers eerlijker over Nederland verdeelt. Asielminister Faber wil van de wet af en dat is ook in het regeerprogramma afgesproken. Faber wil asielzoekers op een andere manier over het land verdelen zonder gemeenten te verplichten asielzoekers op te vangen. Boerenfamilie Hansen rijdt deze week af en aan met mestwagens om zoet water uit het Volkerak-Zomeer te halen en naar hun akkerland bij Zierikzee te brengen. Het is één van de oplossingen voor het zoetwatertekort op Schouwen-Duiveland. Zo rijden de boeren deze week af en aan tussen het Volkerak-Zomeer en Zierikzee. In totaal moet er zo'n 6 hectare grond beregend worden. Ze pompen dat vanuit het Volkerak-Zomeer in de vrachtwagen. En dan vervolgens reizen ze deze kant op. Dus ongeveer een vrachtwagenrondje duurt ongeveer ruim een uur. En dan pompen ze het hier in grote containers. En dan vervolgens besproeien wij het op het land. Dat is wel heel omslachtig. Kunnen jullie niet gewoon hier water uit de sloot halen? Nou ja, het water dat wij hier in de sloot hebben, dat is soms nog wel zouter als in de zee. Ja, dat kunnen de gewassen gewoon niet hebben. En dus rijden de boeren vele kilometers voor zoet water. De boeren zijn 3 dagen bezig en de vrachtwagens rijden zo'n 60 keer op en neer. En dat mag wat kosten. Tot nu toe is dan 2.500 tot 3.000 euro per hectare. Dus dat is, voor 6 hectare is dat zo'n 15.000 euro. Zonder blik of blozen? Ja, het zal moeten. Als wij meerdere droge jaren krijgen als deze, dan hoop je altijd dat de prijs het goed maakt. Maar dat zou ook niet elk jaar zo zijn. Dus dan wordt het in de toekomst toch moeilijker om op deze manier die gewassen te blijven telen. En ook vandaag was weer een droge dag, want het start in grote delen van Zeeland wel bewolkt vandaag. Regen kwam er niet uit. Vanmiddag ging uiteindelijk ook nog overal de zon schijnen. Het was met 16 tot 20 graden wel een stuk frisser dan gisteren. Morgen dan starten we juist zonnig, maar raakt het in de middag weer overal bewolkt. Onduidelijk is nog of de hele provincie daarmee te maken gaat krijgen. En dat wordt wederom frisser met maximaal 17 graden bij een matige noordwestenwind. Dan nog eventjes dit, want een bijzondere vondst vanmorgen bij Rittem. Daar vonden wandelaars een nog levende kathaai van ongeveer een halve meter lang. En dat is bijzonder, want het is al maar 3 keer eerder voorgekomen dat er een levende haai aanspoelde aan de Zeeuwse kust. Het ging om deze haai. De vinders hebben de haai in een plasje water gelegd en door de haai te bewegen kreeg het zoogdier weer zuurstof binnen en kon hij even later met een zetje de Westerschelde weer worden ingeduwd. En Stichting Reddingsteam Zeedieren is blij met de vinders, want die hebben volgens de stichting het leven gered door de haai juist in een plasje water te leggen en niet te laten liggen op het droge zand. Meer hierover uiteraard lees je bij ons online in de app of op omroepzeeland.nl. Tot zover deze Zeeland Nu op deze donderdag 15 mei. Nog een hele fijne avond.